Dus dat was een soort Hollandse hoek. Ja. De Gouden Eeuw werd Nederland legendarisch rijk. Maar waar kwam die rijkdom vandaan? En wie zaten erachter? Oh, here's my kind of guy. He didn't do it for the king, he did it to make money. Cheers. Een reis naar de Oostzee. Op zoek naar een Nederlands handelsimperium. Zo opgebouwd dat het toen haast niet zichtbaar was en dat we er nu niet meer van weten. For me, it's sort of a WikiLeaks document. Get away. Polen, de buitenwijken van Gdansk, het oude Danzig. Een stad die altijd verbonden is geweest met scheepvaart. Daar ligt de beroemde Leninwerf, bakermat van de vakbond Solidariteit die het communisme op de knieën dwong. De recente geschiedenis wordt hier in ere gehouden. Maar ik wil verder terug in de tijd, naar de 17e eeuw, toen Danzig een van de belangrijkste missies was van Nederlandse kooplieden op de Oostzee. Hier was handel. Hier wilden ze naartoe. Een afspraak met Justina Wups, een Nederlands stukje Polen. Woont in Leiden, maar onderzoekt in Gdansk de internationale handel van de 16e en 17e eeuw. Bijvoorbeeld hier moet ergens een lofzang op de Nederlandse kaas in staan. Die heb ik nog niet kunnen vinden, maar dat komt later. En dit is de bron die over Hollanders in Gdansk gaat vanaf de middeleeuwen. Speciaal over de Hollanders? Ja. Ja. Was dat ook de grootste buitenlandse groep die naar Gdansk kwam? Ja, dat was zeker de belangrijkste buitenlandse groep die vrij snel ook integreerde. Hm. Okay. Gulf of Danzig? Ja, dit is de Oostzee. Hier is de Sond. Ja, dus dit is Denemarken, zeg maar? Ja. Dus dan is Nederland ergens hier? Ja. En schepen kwamen via de Sond naar Danzig toe. Hier is Danzig. Ja, Danzig was de graanhoofdstad van Europa. Er werden honderdduizenden tonnen graan vervoerd naar de Nederlanden. En de Nederlanders vervoerden het ook verder door Europa heen? Ja, ja. Dus de Nederlanders... Spanje, Italië. Je kunt zeggen dat de Nederlanden, vooral Amsterdam, een soort draaischijf in de graanhandel was. Maar die handel die was zo belangrijk voor de Nederlanden dat het de moedernegotie genoemd werd. De moeder van alle handel, ja. Is het. Maar je hoort altijd dat het grote geld verdiend werd met de handel op Azië, Indonesië, China, Japan, de VOC. Ja, maar de Oostzeehandel wordt zwaar onderschat. De cash cow die zat hier. Dat was de financiële basis voor verdere uitbreiding. Is dit nou echt het hart van de stad? Is dit helemaal het centrum? Ja, dat is het centrum. De ader van de stad, kan je zeggen. Dat is de rivier. Maar hier konden de schepen aanmeren en weer vertrekken. Als we hier in de 17e eeuw zouden staan, wat zou je hier zien? Je zou heel veel pakhuizen zien aan beide kanten hier. Pakhuizen vol met graan. Je zou, Want die ruïnes daar, dat zijn ook pakhuizen? Ja, dat waren ook pakhuizen. Je zou hier een heleboel schepen met graan en ook vreemde schepen met vreemde kooplieden zien. De handelaren die hier naartoe kwamen, dat waren Hollanders, Engelsen en ook mensen ook uit andere landen. Hoeveel Hollanders waren dat? In de 17e eeuw schat men dat het om duizenden Hollanders ging. Op een totale bevolking van? Ja, 50.000 tot medio 17e eeuw 70.000. Dus veel Nederlanders woonden hier ook? Ja. Oh. Nou, dit... Lijkt dit op hoe een schip eruit zag in de tijd? Ja, het is wel iets in die richting. En ik denk dat ze minder hard zouden gaan. Dit is een beetje Pirates of the Caribbean, hè? Ja, zeker. Wil je nog een middeleeuwse toren kopen? Deze is te koop. Deze? Ja. Is
de stadspoort. Ja. Wat zou je hier nou van kunnen maken? Het is ook een heel ander soort gebouw, hè? Ja, het is een van de voorbeelden van Nederlandse invloed in de architectuur in Gdańsk. Het werd ontworpen als residentie voor de Poolse koningen. Maar er is nooit een koning hier verbleven. De enige die nu hier woont is Lech Wałęsa. Ja, dit is de apotheose van Gdańsk, dus lofzang op Gdańsk. Hier wordt de stad als een ideaalstad afgebeeld. En je ziet in het centrum. Later heb je een periode monsters van graan hier getoond. En over onderhandeld welke wel de hoogste prijs mochten halen en welke niet. Er was bijvoorbeeld één tafel, een gedeelte waar de Hollandse broederschap bij elkaar zaten. Dus dat was een soort Hollandse hoek? Ja. Er waren dus een paar duizend Nederlanders, vaak in de elite. Kregen die dan ook invloed op het straatbeeld? Ja, dat kan je heel goed en de huizen zien. De Nederlandse architecten waren in trek. En je kon het ook gewoon zien, de mode die op straat heerste. De Nederlandse mode was hip. De grote witte molenkragen, zwart daaronder. Dat zie je ook op sommige façades hier afgebeeld. Zijn het archeologen aan het werk? Ja, het zijn opgravingen aan het doen in pakhuizen. Hier stonden meer dan 300 pakhuizen vol met graan. Dus economisch gezien was dat het belangrijkste gedeelte van de stad. Hier werd het graan bewaard dat onder andere naar de Nederlanden verscheept werd. En, eind 16e eeuw en ook nog begin 17e eeuw zeiden de Spaanse diplomaten die hier in Danzig waren dat zonder dat graan dat hier verzameld werd en verscheept werd, zou de opstand snel ophouden. De Nederlandse opstand tegen Spanje, ja. Want daar kwam het echte geld vandaan. Ja, dit graan voedde de opstand. Letterlijk. Letterlijk. Ja. En dus de fundamenten van deze pakhuizen zijn ook een beetje de fundamenten van de opstand in Nederland. En daarmee de fundamenten van onze Gouden Eeuw. Ja. Nou, dan kijk je er toch anders tegenaan. Ja. Most of grain is coming from Poland, of course. It's mostly coming from the neighborhood of Gdynia and Gdańsk area, from the mouth of Vistula River and also from the eastern part of Poland. So what you're doing here, in fact, is what the Dutch were doing here in the area in the 17th century. I mean, the trade, the basic of the trade are exactly the same. The cargo is exactly the same. It's the same wheat. Where does the export go to? I mean, the grains mostly are exported to Benelux countries, the Netherlands, Belgium, Ireland, also to... Really? Still Benelux countries? Yeah, because we have a surplus of grains and the Netherlands are the deficit countries, so it's a natural fit. And are there still Dutch traders? Yeah, because the terminal is owned 50% by Cefetra Group, the Dutch company. You're kidding. No, that's true. A Dutch company? This is 50% owned? Yeah. By nowadays, the Dutch? Nowadays, it's 50% Dutch company. Op weg naar Denemarken. Aan de Oostzee, bij het plaatsje Helsingør, ligt kasteel Kronborg. Pal aan de Sond, de zeestraat tussen Denemarken en Zweden. Smaller dan ik dacht. In de 17e eeuw voeren de schepen vanuit de Nederlanden om het Deense schiereiland heen naar deze plek. De toegangspoort naar Polen en Rusland. Maar voor niets ging de zon op. Om bij de rijkdommen van de Oostzee te komen, moest tol worden betaald. Hoe zou het er toen hebben uitgezien, zo'n 400 jaar geleden?
So the Dutch, they were coming from, let's say, Amsterdam. They were coming from that direction. Yes. And they wanted to sail through the Sound into the Baltic Sea, for instance, to Gdansk. Yes. Normally, they started coming in April. And in the summer, their number would be very big. You have to see a forest. And anchored up at the coast here, the castle was the guard for the Sound. It wasn't possible for a ship to pass by here without being noticed on the castle. And if they did not stop, or if they did not lower their topsail, then a gun was fired at them. And they had a revenue in the Sound toll books called shooting money. It was so that the skipper had to pay for the shooting. So they would shoot at you and you'd have to pay for the bullet. And it was a big amount, $4, really. You had to stop. Was extremely important for the Danes because the Sound dues paid the kings of Denmark a salary each year. Now, very first thing that he did, that he was king of Denmark, he declared war on Sweden because Sweden was our enemies. And, well, we know today also that war tends to cost a lot of money. So he said, you just have to pay 1% of your cargo. And so they would reach the destination and sell their goods and trade with other people. France, the early Middle Ages until today. Until today? Yes. And right here we do have the famous Sound toll registers. On these shelves, all in all, it takes up 600 boxes. 600 boxes? Yes. So. It's a little more than 60 meters if you place them next to each other. Okay, so from the Dutch heydays. Yeah, sure. You have the golden century of the Netherlands is richly represented here. Most of the ships in the 17th and early 18th century were Dutch. The dust of the ages is on there. Right, yes. And the system is so that the register here starts with a special section for Dutch ships coming from the Western or Northern Sea, the North Sea. Yeah. If you go on to March, for example, you will see large fleets of Dutch ships, like here, for example, we have a handful coming. For example, Evert Donker from Terschellingen came from Danzig on his way to Amsterdam. And then we have the cargo listed here with 38 lasts of rye, 15 lasts of wheat, some linen, some wax, etc. So here you have the sum for January, which is 160 and a half riksdollars and 6 shillings. So how much money was that? That was quite a lot of money. The total revenues from the sound tolls in Elsinore would make up maybe half, at times at least, half of the total income of the Danish state. So that really? Was quite a lot of money. Thank you.
This is the ballroom at Kronborg Castle. And when it was built, it was actually the largest one in Northern Europe. And in here, you can see some very beautiful paintings from the Dutch painter Gerrit van Honthorst. Because King Christian IV simply loved the Netherlands. He was very inspired by them. Now, it's not always been like that, because the Netherlands sometimes supported Sweden just on the other side. Because it was very important to Europe, and especially the Netherlands, who lived off trading, that the sound due out here wasn't that expensive. If Sweden or Denmark had too much power, then the Netherlands had to support the country that had the least power in order to make sure that Denmark or Sweden wouldn't grow too strong. Because that was... glasharde verdeel- en heerspolitiek. En toch was de Deense koning dus dol op Nederland. Met kooplieden uit de Republiek was het goed zaken doen. Die zaken begonnen met graan en hout. Maar er bleek meer lucratieve handel te zijn. IJzer, koper, wapens. Aan de Sond hoor ik van het bestaan van een Amsterdamse koopman die met al die handel zelfs een beslissende invloed kreeg op de Deense staat. Zijn naam? Gabriel Marcelis. Hoog genoteerd op de quote 500 van de Gouden Eeuw. Ergens op het Deense platteland, ten noorden van Kopenhagen, wordt hij levend gehouden. Thank you so much for having us. You're welcome. Hello. Hans. Hello. Welcome. Good to see you. Yes, well, and here you are. And all this family is all around you. What a gorgeous place. Yes, it is a lovely place. It's one of the oldest houses here in this area. So, yes, I've restored it completely from the ground. This was a wreck when I found it. But I had to have lots of room for my family. This is Marcelis. Gabriel Marcelis. Yes. Your great ancestor. My great ancestor and his lovely wife, the first one. And she's then, beautiful. And she, you know, she died when she was, I think, 34. And then we got this one here. Then there was a second wife. But you see, the first wife, when she dies, the bow, you see, the string of the bow is cut off. Is cut. That means that she is dead. And now she is alive. That's the second way. So you are an heir of one of these two ladies. This one, the beautiful one, of course. Of course, of course. I should have known. You should have known. Yes. We are in your hallway. Yes. So you see this man every day. Every day. You yes. You live with this guy on a daily basis. Yes, I live. I see them. All my guests. The first thing they see is Gabriel Marcelis. He was full of initiative, he was independent, he didn't do it for the king, he did it to make money. And I think what I'm doing is also to make money. And I was born in a family which went all the down the drain. So I started from zero, but now I'm here and I'm quite rich. Back to the old standards. Back to the old standard, yes. More or less. So he is really your kind of guy? Oh, he is my kind of guy. Yes, yes, yes. Independent, working hard, making guns and weapons. And he also set up a shipyard for warships. Yes, he was a clever guy. So, here you come into the next room again. Family portraits all over the place. And here I have it put up. A different books about the Marcelis family. This is a book about the Danish nobility. So what did Marcelis do for the Danish king and the Danes that made him so important? Well, you see, the 30-year war made Denmark so poor that they had no corn to sow, so we risked that the whole population would die. Who comes to the risk? Gabriel Marcelis
20 years old only, he arranged for 10 ships, each with 40 tons of corn from Russia to Denmark. That saved the Danish population. And later, during the war against the Swedes, he brought 10,000 soldiers, including weapon, including provision, to the Danish king to fight the Swedes. Now, the king couldn't pay him back. And that's why, you know, he offered him all this land, whole islands here. And at the end, he was the most wealthy landowner in the whole of Denmark. There was a point when he didn't have more land to give. And then he said, okay, give me the crown. And there you see the crown. Gabriel Marcelis brought it to Holland. A fantastic crown that he kept under his bed or wherever he kept it for a number of years until the next king was to be crowned. And he said, where the hell is my crown? Maybe he didn't use that expression. And so Gabriel Marcelis came back with the crown. But of course, a businessman, I want money or whatever. And he got even more land. So as I said earlier, he became the largest landowner in Denmark because of all these things. Isn't that incredible? A crown, the symbol the hands of a private family. Yes, I wish I had it still. But now it is in the basement, very, very secured, of Rosenborg Castle. Op naar Zweden, op de veerboot over de Sond. Met uitzicht op de machtige Kronborg. Hetzelfde uitzicht dat de bemanning van de schepen eeuwen geleden al had. Al die schepen die hier langs zijn gevaren. Of zijn vergaan. De geschiedenis ligt hier in een tijdcapsule op de bodem. Aan de Zweedse kant van de Sond waren er in de 17e eeuw kooplieden uit de Nederlandse Republiek die hun fortuin maakten. Bijna 500 kilometer ten noorden van de Sond ligt Stockholm. Daar leidt het spoor naar een zakenman uit Amsterdam die goede relaties onderhield met de Zweedse kroon, zoals Gabriel Marcelis dat deed met de Deense. Gaat het wel? Men heeft veel vrienden. Keert het luk? Wie kan ze vinden? Louis de Geer heette deze zakenman. En in zijn huis in het centrum van de stad is nu de Nederlandse ambassade gevestigd. Toeval bestaat niet. Ah, goedemiddag. Dag meneer Goedkoop. Hans Goedkoop. Ja, welkom. Een riante ontvangst. Ja. Het woonhuis van Louis de Geer. Ja, exact. Ja, het paleis van Louis de Geer. Ja. Het paleis, mag je wel zeggen. Ja. Kijk. Kijk eens hem dan. Louis de Geer. 1639, dat is kort voor de tijd dat hij hier kwam wonen. Ja. Dus zo moet hij eruit gezien hebben. Ja. En dat gezicht van die man, als je dat voorstelt, wat was het voor iemand? Hij was natuurlijk een ongelooflijk rijk en succesvol zakenman. Een echte captain of industry, zou je nu zeggen. Ik weet alleen niet of je dat aan het gezicht kan afzien. Kunt u bent een diplomaat. Zien? Kunt u dat zien? U bent een diplomaat. Energieke man, dat denk ik wel. Als je dat ja. Misschien een beetje driftige man. Iemand die gewend is om zijn zin te krijgen. Ja. Voor de gelegenheid heeft de ambassadeur enkele nazaten van Louis de Geer uitgenodigd. De banden met de inmiddels Zweedse familie de Geer moesten hoognodig weer eens worden aangehaald. De ambassadeur vertelt dat het vandaag de dag nog altijd een vooraanstaande familie is. I recognize
Good to see you all. In the Netherlands, we hardly know anything about this man. For instance, let's start with the beginning. How did he come to Sweden? The Swedish crown went to Amsterdam at the time in order to buy weapons. I mean, they were trying sort of to build up their forces for what became the 30 Years' War. And so they bought a lot of weapons in Amsterdam, and they couldn't pay. So they borrowed the money from this partnership where Louis de Geer was part of it. And as an hypotheque for that money that they borrowed, they put the production in some Swedish copper works and iron works. So Louis de Geer, he went to Sweden in order to rationalize and start sort of working up the efficiency in this production. The ambassador and I have been standing in front of his portrait, and I've been asking the ambassador, looking at that face, what kind of man was that? Do you have an idea? He was not a Catholic, he was a Calvinist. And aren't they very industrious in a certain way, and very strict and very hardworking and very stern in his way of being, isn't it so? In the end, going to Sweden, he even became a Swede. As a Swede, he didn't have to pay the customs in the Sound, so he could export the iron from Sweden to the marketplace in Amsterdam without any cost. After becoming a Swede, he also became part of the nobility. What do you think? Is that something he strove for? I think first and foremost, it was a business decision. In order to be able to own greater parts of pieces of land, you have to be part of the nobility. And how much did he own in the end? Immense. No, it was really it was a big landowner. I don't know, okay, if you can explain it in hectares or whatever it is, but it was a big landowner, including the different mines and the forests that was needed in order to perform his activity, of course. How are your feelings about him and your family history? Is there a sense of pride with you? But when you talk about pride, I think we have also to say that it's not only Louis de Geer, the ancestor that came to Sweden, but the family has presented itself during the history in different areas. I mean, we have been, as I said, the Louis de Geer that turned the parliamentary system in Sweden into one chamber system. Still today, the young people learns about this, and that gives you some kind of, I don't know, I'm not sure if you call it pride, but anyway, in some kind of, you could recognize that we are still a part of that family. You feel that back in history, so to say. When I was a young judge in the Svea Court of Appeal, I was training as a judge, and there was big portraits all over one of these big rooms. And there was Louis de Geer, the one that was prime minister, and also he was a judge. And he was looking down at me, and I felt, yes, I should do my best. But also I felt he was a bit of a support. And the others? Yeah, I'm a nuclear physicist, so it's not exactly what he was. But I have spent a lot of my time on disarmament of nuclear weapons. So I used to say that I'm making up a little bit about what he did for weapons 400 years ago to neutralize the honor of the family. That's good. Hoe een voorvader zijn nazaten kan vormen, al zitten er honderden jaren tussen. Er is ontegenzeggelijk iets dat nooit wordt vermorzeld door de maalstroom van de geschiedenis. In Denemarken sprak baron Erik ook al over het belang van de daden van zijn verre voorvader voor de toekomst van de familie. I'm among the richest 5-10% in Denmark now. So that's still Marcellus style. Independent, working hard, not for other people, for yourself. Not all this socialist, you know, pretending to help other people, which is stupid because everybody dwindles down. No, we have to have the individual initiative. That brings the whole country up. 17th century entrepreneurial style. Thank you. Okay, now I will show you my land.
You see the tractor, you see my sheep, and you see the path we will walk. That's lovely. Yes, and the pavilion. And the sheep over there, they're yours? They're mine, yes. I used to have 50. And there you see my flag. I'm so happy with it. I love the Danish flag, and I almost cry every time I pass it. Shouldn't you have added just a little tiny Dutch flag in the name of Gabriel Marcelis? Get away! I appreciate Gabriel Marcelis, but the Dutch flag at this time, no. So you've been collecting for years, mm-hmm. all these paintings. Yes. What's the necessity behind it? The first thing I think of is money. Just like, you know, you collect money. I have money in Australia, I have money in banks here. I mean, it's the security of your life, of your future. And this is the security of my past, in a way. I connect to the past and see he collected money. He made it possible for my family to, you know, survive for over 300 years, didn't he? But still, you know, I owe him a lot. For being here and for being me. Terug in Stockholm. Nederlandse handelaren zaten dus overal in de Oostzee, voor wie maar wilde betalen. Maar zat daar ook nog ergens een moraal in verborgen? Iemand die daar iets over zou moeten kunnen zeggen is Hans de Geer, die ik eerder heb gesproken hier in de ambassade in Stockholm. Want die is niet alleen een nazaat van aartsvader Louis de Geer, maar ook, geloof het of niet, hoogleraar in de ethische aspecten van de handel. Louis de Geer was involved in building this ship, wasn't he? He was a business person, and every type of equipment for fighting wars was one of his specialties. And at that time, when it was first built, it was still more impressive because it was all colored. So in the end, he wasn't, let's say, interested in the Swedes. He was interested in making money. Yes. Isn't that the idea of being a clever tradesman, that you grasp the opportunity that you get? And in some places, in some cases, it may be not the best decisions looking from our moral perspective at it, but from his perspective, I think it was in many cases the right decisions to take. Okay, now we've been talking about the morals of Louis de Geer and other tradesmen. I'd like to show you something about the morals of the Dutch government standing behind them. This is a document from the Staten-Generaal, let's say the Dutch government in The Hague. Mm-hmm. It's written to tradesmen, and it's saying, well, officially, we, the Dutch, support the Swedes. But if you'd like to deliver goods to the Danes, that's okay, as long as we don't know about it. For me, it's sort of a WikiLeaks document, and it's kind of shocking to see a government say, well, officially we do this, but unofficially, in stilligheid, you're allowed to do everything you like. Well, of course, it's like a double standards in a way, but at the same time, I mean, if you are, as the Dutch nation was a nation built on trade, and of course you cannot cut off the branch that you are sitting at. So I mean, as a government there, it's completely rational, isn't it? And as tradespeople, you say, we trade with whoever pays most. I mean, for me, it's hard to see the Dutch government doing that nowadays. Or does our government still do that nowadays? Stockholm is dé stad voor de proef op de som. Hier is het SIPRI gevestigd. Het instituut dat wereldwijd research doet naar wapenhandel. Een van de onderzoekers is een Nederlander. Dit zijn de gegevens over de Nederlandse wapenexport in de laatste 10 jaar.
de landen aan waar wapens geleverd zijn. Hoeveel is het alles bij elkaar wat wij exporteren? De totale waarde van de Nederlandse wapenexport in financiële cijfers, dus echt het geld wat er voor betaald wordt, ligt zo rond de 1,5 miljard euro per jaar in de laatste paar jaren. En als je een wereldranking maakt, op welke plaats staan wij dan? Nou, in onze cijfers staat Nederland als op de 6e plaats. Ik zou denken, in de Gouden Eeuw verhandelden wij wapens aan wie maar wilde. Maar dat doen we dus nog steeds. Er zijn een hele hoop landen, en ook landen waar je bedenkingen bij kunt hebben, die wapens van Nederland kunnen kopen. En ja, hoe groter de orders, vaak hoe meer de economische belangen spelen, hoe minder andere problemen die de wapens op kunnen leveren gaan spelen. Want het is ook landen waar je bedenkingen bij kunt hebben, zoals je dat noemt. Ja, ook landen waar je bedenkingen bij kunt hebben. We leveren zowel aan Pakistan als aan India. Landen die, ja, laten we het wel nemen, met elkaar in oorlog zijn. En dan, ja, dan hoef je het niet zo ontzettend nauw te nemen met die moraal. Je kunt er altijd een draai aan geven. India en Pakistan. Hedendaagse pendanten van Zweden en Denemarken. De goden van de handel en de oorlog, Mercurius en Mars, gaan altijd hand in hand. De kunst is om die samenwerking altijd maar weer te perfectioneren. What's astounding to me is the situation between Denmark and Sweden. So what I get the impression what the Dutch did is supply weapons to both sides, get the revenues. Yes. These two competitors in the EC area would weaken each other, and the Dutch would only get stronger. Yes, that was part of the main plan, I would say. I mean, you support the one who seems to be the weakest just to keep the balance. Because trade is about balances, isn't it? But that's, I feel that's sheer genius. You don't wage a war. You make others wage wars. They get weaker, you get stronger, you get richer. Exactly. Exactly. It's a very intelligent way of coping with it, isn't it? You don't need all the forces, but you have the knowledge of how to make finance change the world. Hoe je met geld de wereld verandert. De manier voor een klein land om toch macht te kunnen uitoefenen. De Nederlandse handelsgeest in een notendop. Het is de geest van Gabriel Marcelis. De koopman die geen enkele formele macht bezat, maar onder zijn bed lag wel de kroon. Het symbool van absolute macht. Niemand hoeft te weten dat je hem hebt. Maar je hebt hem. Peper, kruidnagel, foelie, nootmuskaat. Ooit hier aangevoerd door de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Dat is kruidnagel. Het wordt echt een immense onderneming met 30.000 man in dienst. Met honderden schepen, met tientallen forten. Volgende week over de strategie van een wereldonderneming. Over moraal en vuile handen maken. En wat daarbij komt kijken. Het was de gewoonte om van de vijand het hoofd mee te nemen. Oh. Maar er is nog meer Gouden Eeuw. Hoi, ik ben Dorine Goudsmit en aanstaande zondag in Welkom in de Gouden Eeuw is mijn gast. Zeg het zelf maar. Admiraal Michiel de Ruiter, dat ben ik. Heerlijk, een oude zeeheld. Het thema is dan ook, zeg het zelf maar. Oorlog en vrede, maar geef mij maar oorlog. Vrede is voor watjes. Heel goed. Zondagavond, 6:10 op ZEP. Kijk het dus.